Ik ben Jean-Pierre van Limmers, de platenbaas van Limburg. En dit is mijn platenkast van 2021. The Haunted Youth. Een Limburgse band die de nieuwe lichting heeft gewonnen. Dankzij Jean Capé, hè? Omdat ik een gesloten envelopje heb afgegeven op Studio Brussel. Denk je dat hij mij ooit bedanken? Dankjewel Jean-Pierre. Niks ervan. Lummels. Toen ik The Haunted Youth voor de eerste keer hoorde, dacht ik, ideaal. Daar ga ik veel geld aan verdienen. Ik bedoel, schone muziek, waar ik veel geld aan ga verdienen. Hey, je gaat ze moeten horen, hè. Een plaat was uitgekomen en zeggen, oh Jean-Pierre, we hebben zo hard in onze muziek gewerkt, maar we mogen nergens optreden. De cultuursector verkeert in een crisis. Weet je wat ik dan noem? Live! Trouwens, als ik €1 kreeg voor elke keer als die een zanger een sigaret in zijn bakkes had, dan had ik me al lang een villa op Ibiza kunnen kopen. Is dat wat ze een rolmodel noemen? Is dat waar de jeugd naar opkijkt? Linda! Gaan we naar het frituur vanavond?